van het einde. We zijn ook in de 88 gepasseerd. We zijn op 4 ronden van het einde. En op dit ogenblik dan toch even meegeven. Achterstand 30 seconden. Achterstand 30 seconden. En mogen vragen aan de heren van Country A en Country C om niet in de aankomstzone te komen wanneer de koers bezig is. Dit brengt ons dan met Rudy van der Vand en de Belgische directeur op 4 ronden van het einde, nog 4. Dirk de Ridder, nog 4 ronden. Ik denk dat ze dan aan het einde zitten van de 6e ronde met nog 3 ronden te gaan. Onder leiding van Ronnie Paradijs. De voorsprong bij de vorige keer was dan rond de 30 seconden. Goed, sportse vrienden, mogen we vragen aan degene van de... Ik zeg goed bij papa dan. Jongens, wat gaan we doen? 5 uur in de garantie. Kan er een A, kan er een C? Wat gebeurt er hier? En 10 seconden. Voor dit gedeelte gaat dat wellicht iets meer worden. Maar we zijn op bij 3 ronden van het einde. En dit onder leiding van Jos Maas. Met ook de laatste ronde. Achterstand is te groot geworden. We gaan meteen de laatste ronde in. Dus al diegenen die ook nu bij ons passeren, ingaan van de laatste ronde. En nog 3 ronden voor de wagen van de groene vlag. Dus, we zijn op 2 ronden van het einde nu. Dat zijn de achtervolgers van de categorie E. We rijden voor van de 7e ronde. Dat is een groepje van de Belgische directeur Rudy van der Velde. We zijn op 2 ronden van het einde. Wij zijn op 2 ronden van het einde. Zij komen dan in aanmerking voor... op een ogenblik dan sparten geblazen voor de plaatsen die nog te verdelen zijn. En dus we gaan uitkijken naar het einde van de wedstrijd die is gedaan voor dit gedeelte. We zijn op 2 ronden van het einde en de koplopers van de categorie E zitten verscholen in het laatste gedeelte van de categorie D. Het voorbijgekomen. Koplopers van de categorie E, laatste ronde. Dus voor de koplopers van de categorie E en voor de resterende, laatste ronde. En dit wordt ook voor Rudy van der Velde gekozen bij de ingang van de laatste ronde. Zij komen in aanmerking voor de 9e plaats in de categorie E. En op het ogenblik kijken naar Josep de Vins, de man van Gerensbergen, is vandaag dan winnaar geworden in de categorie E. Terwijl ook het resterend gedeelte aan het spurten geblazen zijn voor het verder verloop. Een mengeling van de categorie D, categorie E. De wit met de drinkers erbij, de bloemen erbij. We gaan ons een beetje omdraaien voor de foto. Josep, ik ga een afspraak maken. Wat ik met de foto's ga een afspraak maken. Ja, jullie gaan er samen bij. En pak dat ik goed met je neusje mee pas. Ja, hartstikke. Goed, dames en heren. Dit is dan de herinnering van de band van Gerard Bergen. Zonder vriend en de mensen van de organisatie en de prachtige bloemen. Dat is nog bezig. Die vindt het heel lastig.